Ja, Steendokter Bob de Zomer is weer terug met een leuk archeologie filmpje voor jullie allemaal uit het gekke Zuid-Limburg. Nou, laat ik maar eens beginnen met het oudste en het gekste ding eigenlijk wat ik zou kunnen bedenken. En dat is de zogeheten Henkeput. En een Henkeput, dat is eigenlijk gewoon een prehistorische schacht midden in het bos. En niemand weet het eigenlijk precies. Dat is ook weer, dat maakt het interessant. Niemand weet precies hoe het hiermee zit. Ze dateren hem sowieso wel op de Romeinse tijd, maar mogelijk ouder. Hier is gewoon een gat in de grond. Hier is van binnen. Chill. Zo ziet het binnenin uit, dat ding. Dit is de abri die ernaast ligt. Er zit geen verbinding tussen. Hier is een opschrift van het zogeheten galgenveld. Nou, het is gezellig allemaal. Kijk, dit is dat ding. Het Savelsbos. De meest interessante archeologie van Zuid-Limburg is totaal niet toegankelijk voor toeristen. Daar hebben ze gewoon een groot hek omheen gezet en je hoort er maar weg te blijven. Dat is met heel veel zaken. Dat is met met die Henkeput is dat aan de hand. Dat is met het plateau van Kaarstad aan de hand. Dat is nog wel wat meer. Kijk, dit is binnenin dat ding. Foto uit de jaren 20. Hier zien we hem, hè? Doorsneden. Dus in die mijn ligt een grote berg met puin. En een meneer Casimir Ubachs, die heeft die bergpuin onderzocht in de 19e eeuw. Daarbij trof hij de knoken aan van ongeveer 100 mensen. Hij zei dat als je de rest uitgroef, dat je er nog eens 100 ging vinden. Waarom liggen hier zoveel botten in die schacht van mensen? Dat kun je je afvragen. Het is een heel luguber dingetje. Kijk, dit is hem. Ik zie ook al die puin dat erin ligt. Ja. Dus ja. Dit is hem. Nou ja, god, kom je nou met die Henkeput aanzetten? Het zou toch over Stevenhagen gaan? Ja, ik kwam dus via de oude site van Stevenhagen, kwam ik deze dus op het spoor. En ik wil hem dus toch wel even graag laten zien, jullie allemaal. Nou, naast die Henkeput, daar ligt de vuursteenmijn van Rijkholt. En die hebben ze wel gedateerd. Zoals deze hier.
Deze die weten ze te dateren op 4000 tot 2500 voor Christus. Ja. We kunnen zeggen dat er 500 jaar lang vuursteen uitgehaald is. Ze hebben ook de ding helemaal uitgegraven en opgeknapt. Ja. En terwijl dit dus gewoon te zien is vanaf het plateau van, nou ja, te zien. Als je hier een vuurtje zou steken, dan zag je de rook opstijgen vanaf het plateau van Kaaster. Dus zover ligt het niet van elkaar af eigenlijk. Dus terwijl we dit gewoon op nou minstens 4.500 jaar geleden weten te dateren. Ja, dit dingetje hier. Menen ze dat, ja, dat die Sint-Pietersberg dat die uit de 13e eeuw komt. Dus die Sint-Pietersberg, dat is bijna nieuwbouw vergeleken met dit. Volgens die studiegroep, die ik niet geloof. Ja. Nee, zie je? Gek hoor. Ja, en ze haalden daar natuurlijk dit soort, hier die zwarte vuursteen, die haalden ze eruit. Kijk, dan moesten ze in die tijd, daar hier van die pijlpunten zo van maken. En ze waren natuurlijk veel waard. En ook die Romeinen, die maakten gewoon wapens van die vuursteen, lijkt mij. En werktuigen. Kijk, dit soort dingen. Dat is moeilijk hoor, om dat zo te krijgen. Hier weer. Ik heb dat nooit gevonden. Ik heb nooit een pijlpunt gevonden. Wel van die andere dingen, van die schrapers en dergelijke. Ja, van die messen en die snijdingetjes, noem maar op. Maar echt een pijlpunt? Nee, nooit. Niet nee, niks. De Henkeput. Kijk. Wat ik dus interessant vond, is dat deze meneer, die Casimir Ubachs, die leefde gewoon 140 jaar geleden. En hij zegt eigenlijk hetzelfde als wat ik hier zeg. Menselijke resten die zij in de schacht ontdekten, zouden volgens Ubachs moeten dateren uit het jaar 54 voor Christus, toen de Eburonen onder Ambiorix in de naastgelegen Schone Grup een Romeins legioen in de val zouden hebben gelokt. Nou, naastgelegen Schone Grup, hij zat er een paar kilometer naast, want waarschijnlijk bedoelen ze daar dus dat keteldal van Kannen bedoelen ze ermee. Ja, maar dat is letterlijk één heuvel verder. Gewoon. En daar is dat gebeurd, inderdaad. Heeft Ambiorix, die heeft ze gewoon het fort uitgelokt en ze daar in de pan gehakt. 3 jaar later kwam Caesar terug met een veel groter leger en toen hakte hij hun in de pan. En Ambiorix, die verdween, die hebben ze nooit meer teruggevonden. En die is ergens met een paard is die gewoon ontkomen en is die over de Rijn gevlucht. Dus dat is dat verhaal. Goed, dus hier wil ik even mee beginnen met die Henkeput en die vuursteenmijn. Dat eigenlijk de alleroudste archeologische dingetjes zijn in Zuid-Limburg, die we kennen. Die Henkeput is, ja, ze weten het nog niet helemaal, schijnbaar, zogenaamd weten ze het niet helemaal zeker. Maar die vuursteenmijn, daar weten ze het wel zeker. En hier, kijk. Wikipedia. Het aantal menselijke individuen hier zou op ongeveer 100 zijn geschat. Ook vond men Romeins aardewerk, etcetera, etcetera. Kijk jongens, je moet je ook voorstellen, in die tijd had je niet zo'n gevangenis zoals wij hem tegenwoordig kennen. En als je lastige individuen had, was het nogal moeilijk om die eigenlijk een jaartje in de bak te gooien. Dus wat ze liever deden met moordenaars en kinderverkrachters, die flikkerden ze gewoon daar in zo'n Henkeput, doei, klaar. En waarschijnlijk als er
een of andere buitenlandse roversbende aankwam. Die wat daar eens eventjes, weet je, alles wilde leeg roven. Nou, dan werden die ook in die henkeput geknikkerd. Simpel. Dat is toch logisch. Je gaat ook niet de lijken, de stinkende lijken, in een vuursteenmijn gooien. Waar je een week later terug wil komen voor een beetje vuursteentjes te maken. Snap je? Die waren ook niet gek in die tijd. Dus die zouden wel een aparte put hebben gemaakt. Voor al die, weet je wel, dat afval in te knikkeren eigenlijk. Kijk mij dan, hè. Ik ben gewoon aan het speculeren nu. Kijk hier, de Franse paters. Hier, van alles en nog wat heeft hierin lopen graven en zoeken. Serieus. En dan kwamen alleen maar lijken eruit. Alleen maar knoken vonden ze daar in die berg. Dat is toch bizar. En dat met zo'n klein dingetje. Meen je wat daar in het zuidelijk stelsel van die Sint-Pietersberg niet kan liggen? Ja, daar heb je zo'n berg zo gewoon 12 meter hoog als je een beetje pech hebt. Ja. Dus, uit Stevenhagen. Die kennen we wel, hè, jongens. Dus, dit is een beetje sokarcheologie wat ik heb gedaan. Of ja, internetarcheologie eigenlijk. Want vroeger, toen was er een hele interessante site van meneer Stevenhagen. En dat was een beetje onze bijbel. Daar stonden gewoon alle grotten stonden daarin. Nog steeds eigenlijk. Kijk maar, hier staan ze allemaal. Het zijn alle mergelgrotten in Zuid-Limburg. Met GPS-coördinaten erbij. Zuidelijk stelsel Douline-ingang. Kijk, dus hij heeft ze hier allemaal geïnventariseerd. Kijk, er zitten ook nog dit soort grappige foto's bij. Ja, moet eens kijken. Instortingskrater boven de Geulemer groeven. Hoho. Er ligt die hele oprit beneden in de berg. Dus die meneer Stevenhagen die was overleden in 2014 en binnen 2 weken was heel de website van internet verdwenen. En dat was echt een groot gemis, want ja, dat staat natuurlijk nergens op. Dat alles wat interessant is, dat zomaar verdwijnt. Nou, zijn we eens gaan zoeken hier in de Wayback Machine en hebben we hem gewoon teruggevonden. En hij is niet helemaal compleet, maar er staan toch wel een hoop leuke dingen op. Zo moet je hier kijken, bijvoorbeeld een kaart van de Kannerberg. Hier hebben we die Muizenberg, hier hebben we de groeven achter het Château Nercan. Hier is het Château Nercan. Hier hebben we de Bosberg. Dat kennen jullie van dat zit de NATO-groeven, zit daar nou in. Dat is de Jezuïeten, als ik het goed heb. Vallenberg, dit is de Vallenberg. Tenminste zit de Jezuïetenberg. Ja, en dit is de Vallenberg. Die zijn gestort. Ja, collapsed area. Ja. Dus, kijk, dit is eigenlijk ook de Jezuïetenberg is eigenlijk de mooiste om te bezoeken, vind ik persoonlijk. Nergens zie je zoveel kunst als hier en ze hebben zich echt goede moeite gedaan, hoor. Hier, geknakte pilaar. Roofbouw. Roofbouw, dat is wanneer je te lui bent om naar het einde van de Mergelgrot te lopen en daar gewoon een fatsoenlijk blokje uit te zagen op de manier waarop het hoort. Dus dan gingen de dronken lappen, die gingen gewoon hier aan de pilaar lopen zagen. Dat noemen ze dan roofbouw. Het is veel makkelijker om hier eigenlijk een blokje van weg te stelen. Maar ja, dit mag niet, want die shit die draagt hier het hele plafond. Dus
zie je veel bij ingangspartijen, want dan kunnen ze natuurlijk een beetje kijken met het licht van buiten. En dan zagen ze dat weg, en dan rennen ze hard weg. En ja, later stort die grot in. Ja, de Limburgse methode. Hier is instortingsgebied in Valkenburg, nota bene. Dus als jij lekker loopt te winkelen daar in Valkenburg of in het casino zit, zit dit gewoon hier onder je voeten. 1845 ingestort. Zo, meneer Stevenhagen, die heeft werkelijk een goudmijn aan informatie achtergelaten. Kijk, hier zie je een overzicht van alle grotten daar rondom Maastricht. Kijk, dit is allemaal Sint-Pietersberg hier. Volgens mij zijn die rode zijn fatsoenlijk en die gele het zijn van die kleine kamertjes. En die rode zijn echt stelsels. Kijk, hier. Tot in de stad zelfs. Het zal de kazematten zullen dit zijn. Dit is het Savelsbos. Hier aan die kant. Hier ligt die vuursteenmijn en die, wat is het, die Henkeput ligt hier ergens. Zal hier zo zijn. Hier hebben we het Geuldal. Het steekt ook helemaal, hier is Valkenburg. Het zit helemaal vol met die dingen hier. Dus een van de Urbex mannen dit ziet, die zou gewoon die coördinaten hier, die zou je gewoon op een of andere manier in zo'n Urbex tool moeten gaan zetten. Ik weet niet goed hoe dat moet. Ik heb het geprobeerd, maar ik snap er niks van. Prehistorische vuursteenmijnen. Oh ja, kijk, hier heb je ze. Dus dit was een hamerhak. Ja, zo deden ze dat dan. Meestal beenmateriaal of zo, of een hertengewei gebruikten ze hiervoor. Een spitshak. Hier, dan ging een stukje vuursteen zo erin. Bijlhak. Ja. Dat is allemaal de site van Stevenhagen. Je ziet, het zijn allemaal mergelgrotjes dit hier. Hij had ze bijna allemaal geïnventariseerd. Hij had zelfs grotten geïnventariseerd die we kwijt waren geraakt, die verloren waren gegaan. Dus die wat via een of andere oude bron had hij daar de locatie van opgespoord. En dan had hij die gepinpoint en al, maar het ding ging niet open. Dat is bijvoorbeeld het zuidelijk gangenstelsel. Daarvan hebben we de kaart, want Van Schaik had hem gemaakt in de jaren 30. En dan ben je zo, weet ik veel, rond de Tweede Wereldoorlog of zo, is gewoon heel die groeven gewoon opeens verdwenen. En dat is toch een behoorlijk groot, hè. Daar ga ik nog eens een keertje een extra filmpje van maken. Nou, het belangrijkste punt van dit filmpje, dat is eigenlijk dit hier, dat artikel van Ed Stevenhagen van 21 jaar geleden, genaamd Plagiaat en bronvervalsing. Het is grappig, hè, dat er in 20 jaar tijd zo weinig verandert eigenlijk, want een poosje terug had ik een filmpje geüpload over dat dit dus gewoon mei was gebeurd eigenlijk, met diezelfde sok. Kijk, en ja, pak dan maar in gewoon met je studiegroep, want dat kan gewoon echt niet. Dus hier hadden ze wat lopen onderzoeken en toen had Luc Waldschot, die had volgens Ed Stevenhagen, had hij allemaal kaarten en onderzoeksresultaten had hij geleend van de anderen. En dan heeft hij dat gewoon gepubliceerd. Kijk, en hij zegt hier, ze hebben zware subsidies gekregen. Maar toch moest het boek nog 45 euro kosten. Hey, 45 euro, 100 gulden, hey, en het is 20 jaar geleden, 2004, hè? Dat was veel geld. Dat is nou nog veel geld, 45 euro voor een boek. Maar toen dan helemaal.
Gemiste kans, vele onjuistheden, onvolledig, plagiaat en bronvervalsing. Gesubsidieerd door de provincie Limburg en de gemeente Maastricht. Ja jongens, ik zou er bijna boos om worden, maar ik ken het eigenlijk niet anders. Ik vind het nog niet eens vreemd hoor, dat die betrokken zijn. Provincie Limburg en de gemeente Maastricht. Echt waar. Kijk, jij laat het dus mooi zien, die Ed Stevenhagen. Je hebt hier het gepubliceerd. Nee, wacht eens. Hier heb je de gepubliceerde. En hier heb je die van Stevenhagen. Je ziet, er is gewoon wel in gegumd. Toen heeft hij hem gepubliceerd. Hier die 2 groeves. Hier de brakke berg. En het verzwijgen van de bron. Ja, dat is precies wat er met die filmpjes van mij ook was gebeurd. Die hadden ze ook gewoon geplagieerd. Hadden ze nog wat in lopen gummen. En vervolgens de bron verzwegen. En toen, ja, sok.nl erbij gezet. Dat heb je toch zelf gezien allemaal? Nou, het is allemaal niet nieuw. Ja, die Stevenhagen beschuldigde hun daar gewoon al 20 jaar geleden van. Kijk, ik vind het wel jammer hoor. Want zo verneuk je echt gewoon de wetenschap in Limburg. Misschien is dat juist de bedoeling. Kijk. Ja. Ed Stevenhagen, alias Anoniem. Het pronken met andermans veren siert de drager. Maar ik moet eerlijk zeggen, elke veer die ze uittrekken doet wel pijn. Kijk, ik zal je eerlijk zeggen dat die Stevenhagen een van de beste onderzoekers was die ze erbij hadden daar bij die sok. En dat moet sowieso een van de slimste zijn geweest. En wat je dan krijgt, dat je gewoon een paar van die luilakken hebt die niet willen werken. Ja, en die jagen dan gewoon het talent weg. Dat is wat er nog steeds gebeurt eigenlijk. Tot de dag van vandaag gebeurt dat met de sok. Want ik weet zeker dat het talent er tegenwoordig niet bij is. Er zitten wel talentvolle mensen bij de sok. Ja, dus Kevin Ament en Peter Jennekes, Rob Abets. Ja, die hebben zeker talentfiguren. Maar ik heb het idee dat je er veel meer, dat je er een veel sterkere club van had kunnen maken. Hè, waar iedereen zich welkom voelde. Want ik voel me niet welkom bij de sok. Als ze allemaal smerige dingetjes over mij achter mijn rug om gaan lopen doen. Met spuitbussen in de Kaastortgroeven. En dan komt een ander, die komt dat weer fotograferen. En die gaat, oh, heel hard roepen. Oh, kijk, daar staat Robert zijn naam op de muur. Oh, echt kleuterschool. Maar goed, hier hebben we de SOC-mede, een SOC-info van 2004 ergens van internet gevonden. Hè? En dan staat daar gewoon, een SOC-lid heeft een rondleiding verzorgd in de Zonneberg, terwijl hij daarvoor geen toestemming had. Het bestuur heeft hem vermanend toegesproken. Nou, ik heb dat ook al gedaan. Een rondleiding verzorgd in de Zonneberg, terwijl ik nog niet eens een fucking vergunning van jullie had. Echt waar. Toen zijn we gewoon op de vergunning van een ander binnengekomen en toen heb ik de rondleiding verzorgd. Gek hè? Ook waardeloos dat mensen überhaupt rondleidingen kunnen geven die geen vergunning hebben. Dat kan toch niet volgens je eigen systeem? Maar goed. Het allergrappigste vind ik dit stukje hier. Hier gebruiken ze het woord complottheorieën. Ze moeten werkelijk de eerste zijn op internet, die dat op internet hebben opgeschreven, man. Het woordje complottheorieën, want dit is gewoon 2004. Wat we hier hebben. Website van Ed Stevenhagen. Ed dicht op zijn site een rol toe aan de sok in het geschil tussen hem en Luc Walschot, beide sokleden. En over de publicatie van Mergel gebroken uit 2002. We sturen Ed weer een brief, ditmaal om hem te verzoeken zijn complottheorieën en beschuldigingen van zijn site te verwijderen. Nou beste sok, hoe hard kun je jezelf in de vingers snijden? Want deze meneer is gewoon al meer dan 10 jaar dood op dit moment. Ja, al 10 jaar is hij dood, die Ed Stevenhagen. En moet je eens kijken, hij heeft het nooit van zijn site gehaald.
Sterker nog, over 100 jaar kan je dit gewoon nog terugvinden. Ja? Dus wat leren we ervan? We leren ervan dat je slimme mensen nooit uit de tent moet lokken, eigenlijk. En dat je je beter gewoon kunt verenigen in een studiegroep, in plaats van eeuwig oorlog, en vuile was buiten hangen en zo. Want dit slaat natuurlijk nergens op. Ja, dit is ook wel mooi. Hier zie je weer het grote verschil in 21 jaar tijd. Kijk, tegenwoordig is dit ook gewoon ondenkbaar, hè. Zo, kijk, een verdwaaldag. Tijdens ons jubeljaar hebben we enkele activiteiten aangekondigd die niet zijn doorgegaan. Aan de ene kant omdat het bestuur geen toestemming kreeg van de gemeente Valkenburg voor een verdwaaldag in de gemeentegroeven. Ze durven wel, jong. Een verdwaaldag in de gemeentegroeven. Waar is die gemeentegroeven? Nou, dat is Noord. Dat moet ook niet. Allee. We zijn kwijt, de gemeentegroeven. Shit. Ja. Wacht, 1 seconde, jongens. Ik ga hem eventjes pakken. Kijk, hier is die, de gemeentegrot. Echt een joekel van een ding. Dat is een van de allergrootste mergelgrotten van heel Nederland. Volgens mij, ik weet niet wat de ingang zit. Volgens mij hier of hier of zo. Maar dus die wilde hier een dwaaldag in gaan doen. Lekker de hele dag gewoon met het hele groepje een beetje ronddwalen. En wie op het eind niet bij de ingang is, die moet je gaan zoeken. Het idee is prachtig. Ik zou wel meedoen met die dwaaldag, hoor. Zeker. Er zijn toch sokkers bij die wat hier wel eens gids hebben gespeeld. Dus vroeg of laat vinden ze me toch wel. Tenminste, ik denk dat ze mij niet willen vinden daar. Ja. Dus de site van Ed Stevenhagen, die heb ik hier eventjes uit de Wayback Machine opgegraven. Er zijn ook nog bepaalde berglopers die een complete kopie van deze site hebben gemaakt. En ja, volgens mij hebben ze hem ook wel ergens in een geheime website gezet, hoor. Gesubsidieerd plagiaat. Dat is toch echt niet meer normaal. Limburg. Ik wil wel geld hebben voor echt onderzoek te doen. Als iemand nog hier zin heeft in een bestuursvacature. Oh, kijk, dat is ook grappig. Plan jongelui. Het idee om jongeren te werven verder uitgewerkt. Ja. ja. Jongeren werven. Hadden ze er toen al problemen mee, schijnbaar. Moet je nog wat meer liegen op internet. Cursus onderzoeksvaardigheden. Tegenwoordig mag je niks meer onderzoeken. In de Zonneberg hebben ze een regeltje voor aangemaakt. Hebben ze dat voor bedacht. Joep Orbrons heeft een aanvalsplan. Ja, whatever. Goed. Eventjes terug over die Romeinen. Ja, want ik vind eigenlijk het allermooiste Romeinse ding wat je nou vandaag de dag kunt zien eigenlijk in Maastricht, en dat weten veel van jullie niet. Dat is de kelder van Hotel Derlon. Dus in Maastricht gingen ze dus een nieuw hotel bouwen. En naast Onze Lieve Vrouwenkerk. En
toen vonden ze me daar toch allemaal Romeinse resten op een gegeven moment. Daar waren ze niet goed van. Dus toen was het dus niet gelukt om dat te bulldozeren, om dat allemaal kwijt te tweaken. Dus toen hebben ze dat hotel eigenlijk om die resten heen gebouwd. Dus je kunt nu nog steeds de kelder in en dan kun je dit hier gaan bekijken. Dat is echt prachtig mooi, is dat gemaakt. Echt prachtig mooi, moet je kijken. Dus dit is dan die kelder vandaag de dag. Kijk, hier zo. En ze hebben die resten, ja, van dat Romeinse ding. Het is gewoon op de Onze Lieve Vrouwenplein, is dit. Ja, die resten, die hebben ze daar dus gewoon eeuwig tentoongesteld. Kun je daarheen, kun je dat allemaal bekijken. Je vraagt gewoon vriendelijk aan het portier of je eventjes daar die kelder in mag. En dan meestal zeggen ze gewoon natuurlijk. Kijk hier zo. Maar volgens de sok zaten ze niet ondergronds. Ze zaten met een korte broek bovenop de berg in de winter. Volgens de sok, met sandalen in een tentje. Geloof je het zelf? Kijk, dat is dan jammer, dat werkelijk de echte interessante geschiedenis, dat die gewoon op zo'n manier verdraaid wordt, waardoor letterlijk niks overblijft. Ik weet zeker dat het plateau van Kaarstert, is absoluut de allerbeste toeristische attractie van heel Maastricht. Met kop en schouders. En dan hebben ze gewoon een bordje neergezet. Zodat je bedreigen met een boete van €800. En je mag er vooral niet komen. Ja, dat is nou kapitalisme voor je. Kijk. In de stad Maastricht zelf. Hier, kijk, een put. Gewoon. Kijk, een put is ook belangrijk. Hè? Weet je waarom? Omdat het namelijk, de vijand kan die niet vergiftigen. In die tijd werd nog wel eens je watervoorraad gewoon vergiftigd. En dan viel je hele leger om. En dan klaar. Dan had je het veroverd zonder eigenlijk een schot te lossen. Dus wat ze dan deden, is ze deden een eigen watervoorziening deden ze maken. Op die manier hou je het veel langer uit. En binnen in die Sint-Pietersberg, daar vind je ook een heleboel, dus binnen in de Mergelgrot, vind je ook een heleboel van dit soort dingen. De aardappelbergen, noem maar op. Tegenwoordig staan ze droog. Omdat Ensi het allemaal heeft, die heeft grondwaterniveau verlaagd. Eigenlijk met die grote groeven. Maar goed, ik heb weer een half uur vol gepraat. Hier zien we nog. Prehistorische vuursteenmijnen. Kijk, zo'n schacht naar onder. Deze zijn dus sowieso 2500 voor Christus. En het is ondergronds. Dus hoe de fuck kan de sok dan zeggen dat de Romeinen niet ondergronds zaten, wanneer we gewoon letterlijk op een paar kilometer afstand hier een prehistorische mijn hebben gevonden? Ja, dus die prehistorische Neandertalers, die konden wel onder de grond, konden ze vuursteentjes hakken. En die Romeinen kwamen daar met een heel leger, een compleet legioen. 5000 man die allemaal wisten wat ze moesten doen. Een salaris ontvingen. Et cetera, et cetera. Land bezaten in Italië. Ze kwamen bij een stad waar toen al 1 miljoen mensen woonden. Allemaal dat soort geintjes. En volgens die sok, dan moet je daar niet over nadenken. Want dat heeft allemaal geen zin. Ja, kijk, als je je afvraagt waarom je niet meer aan leden komt vandaag de dag, dan zou ik nog eens heel hard na gaan denken over deze kwestie. Yes, mensen. Nou, volgende keer ga ik het dus over het zuidelijk gangenstelsel hebben. Daar valt ook nog wat over te zeggen, maar ik moet eerst even die kaarten gaan zoeken.
Ik gooi hem erop.